Soms gaat het net goed, zoals vorige maand toen in de Leidsestraat een kinderwagen meters door de tram werd meegesleurd. Ik dacht dat het alleen een kinderwagen was, maar het kindje zat er nog tussen. Maar overleefde dus wonderwel. Helaas gold dat niet voor het 16-jarig meisje dat in februari onder de tram kwam in Nieuw-West. Of de man die een week daarvoor in de Baarsjes werd aangereden door een bus. Bij dit soort ongelukken met zwaar lichamelijk letsel zijn de speciale forensische verkeersrechercheurs van de politie als een van de eerste ter plaatse. En ons werk bestaat er dan uit hoe heeft het plaats kunnen vinden, wat is er gebeurd. Ter illustratie het verhaal van een eenzijdig ongeval van vorig jaar waarbij uiteindelijk 1 van de 5 inzittenden het niet overleefde. De bestuurder van deze auto heeft met hoge snelheid de bocht gemist en is vervolgens tegen een brug tot stilstand gekomen. Alleen niet met de voorkant, hij lag op zijn dak. 3 weken geleden werd een 22-jarige vrouw in de Molukkenstraat aangereden door een taxi. Zij is een van de 10 dodelijke slachtoffers dit jaar. Een ongekend hoog aantal waarvoor de politie niet één duidelijke oorzaak kan aanwijzen. Het verkeersaanbod wordt wel steeds meer, maar binnen de stad zelf wordt door maatregelen de snelheid steeds verder naar beneden gebracht. Maatregelen en regels overigens waar juist de kwetsbare verkeersdeelnemers niet altijd even achtzaam op zijn. Binnen Amsterdam is het wel zo dat fietsers en brommers, bromfietsen, die hebben eigenlijk wel de neiging van, ja, maar daar hebben wij geen rekening mee te houden. Die doen onvoorspelbaar gedrag. En dan is er nog de smartphone die naar het zich laat aanzien de oorzaak was van het laatste ernstige ongeluk waarbij een jonge vrouw vorige week op de Boelelaan zwaar gewond raakte. Het meisje wat dus eigenlijk zonder op of om te kijken oversteekt en vervolgens wordt aangereden door tramlijn 51. Kortom, de politie houdt het voorlopig dus maar op een wrange samenloop van omstandigheden en hoopt niet dat de trend doorzet. Wat in ieder geval altijd helpt. Blijf opletten, ook al neem je deel aan het verkeer en de auto wordt nog zo veilig. Een ongeluk zit in een klein hoekje.